De regering van Indonesië heeft in Nederland een serie van 12 patrouillevaartuigen besteld, welke bestemd zijn voor douanediensten in de Indonesische wateren. De eerste twee hiervan, de Alkai en de Ampok, zijn deze dagen naar Tanjung Priok scheep gegaan. Dit laatste klinkt wat vreemd, maar inderdaad, de beide boten gaan niet op eigen kracht, maar worden per schip vervoerd. De sterkste drijvende bok van de Amsterdamse haven moest eraan te pas komen om de scheepjes aan boord van de rempank te hijsen. De Alkai ligt reeds op zijn plaats aan stuurboord. Het is de bedoeling dat de Ampok aan bakboord wordt neergevlijd. Voorzichtig manoeuvreert de bok het 33 meter lange scheepje, dat toch altijd nog 142.000 kilo weegt, boven de stoel op het voordek waarin het zal worden vastgelegd. Nauwelijks een uur na het begin van de werkzaamheden ligt de Ampok op zijn plaats. Nog 10 van deze vaartuigen zullen in de komende weken op dezelfde wijze naar Indonesië scheep gaan. Voor eind mei zal het hele 12-tal onderweg zijn.